zag een uitje voor de deur staan. Ja. Met een sticker van een rolstoel achterop. Ja. Wat mankeert eraan? Bij jou? Oh, een heleboel. Oh, dat heb ik ook niet allemaal goed wijden. Hoef ik niet? Nee. Nee, ik loop gewoon moeilijk. Ja, dan links kan maar één been. Aan de Dat zie je linkerkant. toch, ja. Nee, is dat een... Ja, zeker. Ja, Dat kun je zeker. goed zien, heb ik ook. Nee, Hier. Erin getrapt. nee, maar rechts heb ik ook maar één been, hè? Ja, daar doe ik het mee dus. Hè. Maar je kent overal komen. Met het uitje op... Ja, dan moet ik net te wiet moeten lopen als ik in een winkel moet zitten en ik moet de rollator uit de wagen pakken of zoiets. Moet ik net te wiet over te lopen. Oké. Mhm. Hey, en wie heb je hem dan zover gekregen dat hij in Groenenberg is gaan wonen en niet andersom? Dat ging vanzelf. Oké. Ja, dat is toch dat is eigenlijk logisch dat het vanzelf gaat, hè. Want ik woonde hier al, hè. Door hem. Hij gelijk onderdak, was gezellig, ja. Eerste weekenden, naar de hand een beetje langer en ja, zo is het gekomen. Ja. Ja. Dus ik heb eerst geoefend. Ja, Ja? ja. Een jaar of 6, 7 wel. Ja. Ja. En toen kreeg ik mijn diploma. Een diploma. Ja, toen mocht ik blijven. Intrekken. Ja, Ja. ja. Uittrekken kon ik al, maar toen intrekken ook nog erbij. Ja, Hey, en ook getrouwd? ja zeker. Ja? Ja. Kinder? Nee. Geen, dat ik weet. Dus maar de wilde haren zien inmiddels een beetje korter Nu geworden. wel korter, ja, maar ben ik niet kwijt. Oké. En wat heeft ze altijd gedaan, Nout, in die werkende leven? Ik ben harmonicabouwer. Die dingen wat op elkaar staan er toevallig een paar. Het zit hier helemaal vol, hè. Die trekzakken. Nee, Ja! een echt, nou ja, een instrument wat in deze provincie enorm populair is. Dat klopt. Hè, we zitten niet zo ver van Amerika af ook. Ja, Hè? dat klopt, joh. Polonaise. Ja. Bart Storke op dit moment ook een... ja, want er is zelfs het nieuwe bandje, hè, Trekzak. Ja. Mhm. Ik heb ze een paar weken geleden nog gezien. Erg leuk. Maar die bouwt die zelf. En dat heb je je hele werkende leven gedaan? Nee, ik heb 10 jaar op de bouw gewerkt. Als timmerman en toen ben ik voor mijn eigen begonnen. Als harmonicabouwer. Wat te gek. En stemmer en reparateur natuurlijk, hè, dat hoort erbij. En gewoon... Accordeonstemmen ook, hè. Dus niet alleen harmonica, maar ook accordeons. En Trent van Enkevoort, heeft hij wel eens op een Martinali De gespeeld? hele Martinali van mij. Echt waar? Ja. Oh, wat leuk! Ja. Te gek! Ja. En nou heet jij Nout. Waar komt Martinali dan vandaan? Zo heette ons vader. En moeder heette Ali? Hoe kom je daarbij? Mijn vader heette Martinali. Dus wij heette met ons moeder Ali te Dat is maken. de achternaam, hè. Oh, de achternaam. Ja. Martinali. Nout Martinali is het. Oké, omdat op het bordje naast de voordeur staat alleen Nout en Anneke. Dus Ja. ja, de achternaam wist ik nog niet. Oh. Maar ja, vooral die grootste van die twee. Het is echt een stukje potverdikkie. Maar dat mag ik geen kunst noemen, hè? Nee, dat is geen Nee. kunst. Wel kunstig. Ja. Dat is vakwerk. Vakwerk. Ja. Maak je nog wel eens iets? Nee, het bouwen dat staat nou op een heel laag pitje. Want? Waarom? Ik ben geen 25 meer. Nee, maar het zou kunnen dat het zo'n passie is. Nee. Ja, houtkappen doe ik ook garen, hè. Dus je moet een beetje verdelen. Maar maakte je ook van het hout dat je zelf kapte Ja, hè. een Pens-piano? Ja, Ja? ja. Ja, dat is echt. Nee, ik vind dat, Dat is echt waar. ik vind dat geweldig. Ja. Daar sta je dus echt als ambachtsman, sta je helemaal aan het begin van de keten, hè? Tot en met dat die klaar is. Ja. Ja. Serieus, die er ook een dikke vlieg binnen. Ja, je kunt door de Ja, zullen we video wel- komen net, ja. Ja, zullen we wel meegenomen hebben. Ja. Bijna alles die ik zelf maken, behalve de muziek die erin zit, die stemplaatjes, die moeten kopen, die kunnen zelf niet maken. Maar de rest is praktisch alles handwerk. Kom je uit een muzikale familie? Ja, Ja? ja, Jouw ouders maakten muziek of je vader? ja. Of, Ja.
ook met harmonica's? Ook. Kijk. Goh. Ja. Oh, wat een mooi beroep. Het lijkt me echt enorm veel voldoeninggevend als iemand, die goed kan spelen natuurlijk, dat hij de praktische klanken uit jouw instrument haalt. Dat is ook. Dat is ook. Ja. En als ze weggingen hier, waren ze altijd blij. Dat kun je niet overal zeggen. Ja. Ja. Dus of dat ze nou met een reparatie kwamen of ze kwamen een nieuwe ophalen, ze waren altijd blij als ze vertrokken. Dus Hoeveel heb je er gemaakt? dat weet ik niet. Dat heb ik nooit bijgehouden. Nee. Maar er zijn er echt geen 1000 hoor. Echt niet. Maar een paar honderd. Ja, dat wel. Goh. En dat was, want jij werkte eerst bij de NS, Ja, Anneke. ja, Maar toen je, want ik zoot toen in Den Bosch Ja. ook. ja. Best je bij de NS blijven werken? Nee. Toen ben ik nog, wat ben ik dit toen gegaan? Rabobank, hè. En vandaar ook nog Renk Xerox. Oké. Ja. Kantoor? Jo. Ja. Rabobank aan de kassa en zo, joh. Ja, ze had beelden geshoot. Ja, dat zei je nou al, ja. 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 En bij de spoorwegen zat ik ook aan het loket, dus... Oké. Er was toen nog de ouderwetse kaartjes verkoop. Kartonnen kaartjes. Ja, Ja. die karton. Ook die bakken. En Ja. niet nog niet in zo'n automaat, dat kwam later. Ja. Leuke tijd? Ja, Ja? het was een hele leuke baan. Ja. Ook al omdat het gevarieerd was in diensten. Dus er is ook een tijd als anderen een keer op zondag moeten werken. Dan wist ik door de week lekker vrij. Ja. Ja, van die dingen, hè. En veel schik samen gehad? Ja. Ja? Je wil duchtig wezen stappen, ook wel natuurlijk. Huurt erbij, hè. Vind ik. Vastelovend? Ja, maar nee, niet zo heel lang, hè. Nee, eigenlijk niet. Ik ben niet zo'n vast aan openkijk. Het giet me te wild. Oké. Hey, op dat die gooi ik werpen. niet, nee. Nee, dat giet nou wel helemaal niet meer, nee. Hey, nou we het over stappen hebben. Ik loos laatst aan dat het begrip hier in de regio, het café van Ummerton, Ja, dat, besloten, ja. is dat al dicht nou? Is Ja, al ja. gestopt, ja? Ja, is al gestopt. Oh. Wat betekent dat voor het dorp? Ja, het was zomers was het er altijd heel druk en ja. Daar kwamen wij eigenlijk heel in het begin wel, maar de laatste tijd niet meer. Toen leefde Ums in de pap nou, dus dat is zo lang geleden. Ja. Maar ja, als het laatste café in het dorp degiert, ja, dat is toch wel een... Oh, Een ze hebben aantal allemaal laten. auto's en die condenseren en dat is niet zo Oh belangrijk. ja, op de fiets naar Zerum van Heehoed Ja, is lang niet zo wie als van Ernst naar Kronenberg. oh, dat denk ik ook Dat niet. scheelt een Nee. paar kilometer, ja. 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 Hey, en een tafel zelf gemaakt? Ja. Kast? Nee, Nee. dat kast niet. Kast niet. Nee, dit houderijwerk en zoiets, tafel maken, een stoel en daar de rommel, hè, dat is Die beeldje allemaal die daar staan. houderijwerk, Dat iets. vind ik trouwens een hele mooie idee. Ja. D? Ja. Die Ja. ook, alles hier, Ja, maar dat is, alles maken. nou, dat is echt hè, een beetje 3D 3D erin. Ja. Ja. Ah, chic. Ja. En is dat nou een houten voetbal? Of Ja. mag ik Ja. dat? Ja. Ja, dat was verrekkend moeilijk, vond ik. Moeilijk. Ja, die was moeilijk te maken. Een van de moeilijkste dingen die ik ooit gemaakt heb. Want die bestaat ook uit allemaal verschillende Ik weet niet onderdelen. hoeveel deeltjes, maar het zijn er wel. Als je kunt tellen, dan begin maar. Nou, dan is bij mij al snel afgelopen. Dat misschien hebben. Dus je hield wel van een uitdaging. Ja, wie niet? En bezig blijven, hè. Nou ja, er zijn ook heel veel mensen die op zeker gaan leven. Hè? Wat doet hij? Op zeker gaan, Ja, die gaan uitdagingen eerder uit de weg. maar het is wel een saai leven dan, hè. Denk ik. En een viool Ja. van jouw handen? Nee, Niet. nee, Van wie is die geweest? aan vader. Kijk, ik had al zo'n vermoeden. En daar speelde die dan... Hij hoofdzakelijk heel zijn leven Oosterviool gespeeld. Binnen het gezin. Ook. Uiteraard. En daarbuiten. Ook. Hij was echt het hoofd van het gezin. Ja. Wat was het voor een man?
En dan smoedde de nek. En zoals de nek draait, wordt de kop mee, hè. Maar wat was jouw vader voor man? Oh, een kunstenaar. Ja? Ja. Dus die creatieve vingers, die heb je van hem? Die kon alles maken. Ja. Maar als hij viool speelde thuis, Dan ging dan de was hond het lopen, feest. hè. Pardon? Dan ging de hond lopen. Omdat hij er niet overheen kwam of Die zo? kon er niet tegen. Oké. Is dat een compliment voor het spel van je vader of niet? Nee, dit compliment van een hond, ja, heel goede oren. Dan moest goed luisteren om hem ook te volgen, hè? Want hij schudt het allemaal zo te mouwen. Ja. Soms stond ik nog wel eens versteld van, hé, ken ik hem al zo lang en heb ik dit nou nog niet direct doorgehad? Ja. Oh, dus Ja. Dus het is niet erg dat we af en toe even moeten schakelen. Nee, Dat heb je ook nog, dat nog heb ik 50 ook nog jaar. wel eens, joh. Oké. Ja. Maar ik vond het wel gezellig. Ja, ik ook. Ik vond het leuk. Verdomme dag. Het toch een goede dag. En dus, Hè? ik meet de deur open en ik dacht van nou, dat is omdraaien en wegwezen, want ik kreeg me wel zoestrekken aan. Is het toch goed gekomen? Oh. Ja.